als we even kijken naar jouw nieuwe nummer waarin jij Amsterdam bezingt, daar gaat het behoorlijk goed mee. Ja, het gaat hartstikke goed. Het is ook vind ik zelf ook een heel mooi nummer. Het is natuurlijk altijd een beetje moeilijk met een nummer over een bepaalde stad. Ja, er zijn legio voorbeelden van andere artiesten die ook nummers over een stad gemaakt hebben. Dus ja, dat zou het eigenlijk niet moeten zijn. Dus ik heb een goede gevoel bij. Dus we gaan er nog steeds mee in de slag. Dus het gaat goed. Het is juist de kracht als artiest zijnde dat je gewoon een eigen sound opbouwt. En dat heb ik in de loop der jaren toch wel zo gecreëerd. Het gaat hartstikke goed. Dus, vorig jaar was ik 25 jaar in het vak. En ik ben zelf al een jaar 7, 28 aan het zingen zo'n beetje. Dus ik ben wel een lange tijd bezig al. En inmiddels ben je stokje ook een beetje aan het doorgeven aan je dochter. Nou, mijn dochter is op dit moment veel aan het werk in de zaak bij mij. En die is ook veel aan het zingen daar ook. Dus we hebben natuurlijk op de albums een paar nummers samen gedaan. Een paar duetten staan erop. Ze is nog niet zo gevoelig dat ze zegt van ik ga graag het land in met je. Maar ja, ik bedoel, ze gaat het steeds leuker vinden nu in de zaken ook. En misschien zegt ze binnenkort wel van pa, ik ga met je mee. En dan vind ik het hartstikke leuk natuurlijk. Er staat nog iets heel leuks te gebeuren het einde van de maand. En dat zal, laat ik het zo zeggen, het is nog een beetje een verrassing. Ik mag nog niet alles naar buiten brengen, maar het is wel een leuk programma al. En ik ben nog met andere dingen bezig buiten in Turkije en weet ik veel wat. Nogmaals, mijn album is nog niet zo lang uit natuurlijk, dat speelt allemaal nog. De DVD is net uit van het concert. En daar zijn we volop mee in de promotie. We hebben straks een instore bij de Mediamarkt. En vanavond natuurlijk sterren.nl waar we ook bij zijn. Dus ja, allemaal druk.